Wie een jaar geleden had gezegd dat HSV Hoek zaterdag in de laatste competitiewedstrijd nog mee zou doen voor de titel, zou voor gek verklaard worden. En toch is het de realiteit. De ploeg van Gerard de Nooijer neemt het in Groesbeek op tegen directe tegenstander de Treffers. Nou ja, we zijn natuurlijk afhankelijk van onszelf. We moeten winnen. En afhankelijk van Quick Boys. Want bij gelijkspel of in ieder geval winst van Quick Boys, ja, dan is het klaar. Dus ja, en ook gelijkspel van ons is het ook over, want ze hebben een veel beter doelsaldo. Dus het is een beetje tweeledig. Terug naar augustus. Het net gepromoveerde Hoek begint aan het seizoen in de tweede divisie. Het hoogste amateurniveau in Nederland. En het doel? Ja, we moeten gewoon zorgen dat we erin blijven. Die ambitie kon snel van tafel, want overwinningen volgen en Hoek blijkt opeens een van de topfavorieten te zijn voor de titel. Nou, niet voor de titel. Kijk, we hebben natuurlijk de eerste periode gehad en dan wist je al heel gauw al dat je handhaving had. Alleen je wist natuurlijk niet dat je zo lang mee bleef doen. Vorig tegen Barendrecht was het eigenlijk al klaar, hadden we het gevoel. Maar ja, dan zie je een week later dat je waar Rijnburg wint en Quick Boys verspeelt ook punten. Ja, dan doe je in één keer weer mee met het kampioenschap. Dus ja, dan zie je dat in een week heel veel kan veranderen. 2 weken geleden waren we bijna dood en begraven en nu leven we weer. Is dat dan toch lekker om die wedstrijd als toch een beetje de underdog in te gaan? Jazeker, want dat legt ook niet zoveel druk op. Hè. Kijk, we spelen uit. Treffers moet. Nou ja, wij kunnen rustig afwachten en kijken hoe het staat daar zo. En ook natuurlijk de uitslag. Tenminste, in ieder geval de tussenstand van Quick Boys. Dus ja, wij willen graag, maar we moeten niet. Stel nou, je wordt geen kampioen. Ja. Dat is ook een realistisch scenario. Ja, zeker. Dat kan zeker. Ja. Kan je dan alsnog tevreden terugkijken op afgelopen seizoen? Ja, het zal wel even een dompertje zijn en een beetje zuur gevoel geven. Maar kijk, als jij natuurlijk zo ver gekomen bent in de beker, fantastische thuiswedstrijd hebt gespeeld. En natuurlijk nogmaals heel veel overwinningen geboekt hebt. Ja, dan kan je wel zeer, en zeker als promovendus, kan je zeer tevreden zijn met dit seizoen. Door het succes in de competitie zou je bijna vergeten dat de Hoekenezen ook een verdienstelijke campagne hebben gedraaid in de KNVB-beker. Daar wonnen ze van eerste divisieclub FC Eindhoven, maar werden ze uiteindelijk uitgeschakeld door eredivisieclub Telstar. Maar in het verleden behaalde resultaten bieden geen garantie voor de toekomst. Dus is het nog maar de vraag of ook volgend seizoen weer zo succesvol gaat worden. Nou, dat is moeilijk, hè, want iets evenaren wat heel goed is, hè, de top 3, tweede divisie. Met fantastische clubs. Ja, en je moet jezelf ook niet te groot voelen. Ja, dan moet je ook gewoon kijken weer, eigenlijk wat we in het begin van het seizoen hebben afgesproken. Kijken voor handhaving, misschien top 6. Maar we krijgen wel, vind ik, weer een fatsoenlijk elftal, een goed elftal. Goede spelers bijgekomen, want de TC heeft dat uitstekend gedaan weer. Alleen ja, is dat genoeg? Dat weet je niet. Laten we eerst dit afsluiten met de kampioenschap. Dat zou fantastisch zijn, hè, want dat zou echt boven de verwachting zijn. Ja, en dan hebben we nog even een week of 8 om daarvan te genieten. Eerst zaterdag nog, als HSV Hoek om de titel speelt tegen de Treffers. De aftrap is om 5:30 en rond 5:30 zal duidelijk zijn of er feest gevierd kan worden op de Noek. Nu heb ik je ooit een keer horen zeggen dat het woord trots niet snel in jouw vocabulaire voorkomt. Maar Nee. ben je trots? Nee, nog steeds niet. Misschien dat ik het na afloop zeg van het kampioenschap. Maar dan bel ik je wel even op. Meer tevreden? Meer tevreden.